In de battle nemen de bijen het in elkaar op om te zien waar het beste met wetter omgaat. Daarbij gaat het om waar er het meeste van wit, waar het beste is in het spelen van de speciaal ontwikkelde app en waar dus het meeste witte besparen. Een speciale meter houdt het in de gaten. En net alleen nog de bijen moet er dan goed om denken, maar ook de heiden en memmen. Want hoe beter dat heiden en memmen met doggen, hoe meer punten had de bijen in de game krijgen. Dus dat is juist het leuke, hè? Die combinatie. En dat is best wel het innovatieve in de koppeling van de game en de meter thuis. Dus ze meten daadwerkelijk hoe het wetter gebruikt wordt. Nou, en daarvan krijg je punten in de game. Het gaat net echt om wetter besparen, maar om het broeken van wetter beter over de dij te spreiden. Het is maar de vaatwasser of de wasmachine. Let die 's nachts draaien. Vroeger hingen we nachtstroom. En eigenlijk, als iedereen daar weer een beetje onweerom denkt, dat is eigenlijk volle belangrijk. Dus spreiden op een dij, afwasje, als je geen vaatwasser had, wat letter op die jongen. Dus dat is het meer. Hoe treien mannen, maar duidelijk worden hokkerskwallen het beste met het wetter omgaat. Als het werkt, dan willen de initiatiefnemers, Vitens en de provincie de battle op meer squallen uitvoeren.